we zijn nog niet heel tevreden. We zouden eigenlijk nog wel heel wat loten willen verkopen. Het zou ook moeten. We zitten ongeveer op de helft en we moeten ongeveer toe naar zo'n 8000 loten. Dus we hopen toch dat de komende weken, maanden, want de trekking is verlengd van 6 oktober naar 15 november, dat heel veel mensen nog de kans nemen om een lot te kopen. Die loterij had een bijzondere haatprijs. Ja, je kan een huis winnen. Een huis in de binnenstad van Hallingen op het Noordijs. Midden in het oude centrum van Hallingen. Een heel leuk woningje. Met uitzicht recht over de Noorderhaven richting hier de terminal van Doeksen. Het is van buiten niet het allermooiste huis, maar van binnen is het wel een heel leuk huisje. Want er woont een kunstenares die nooit thuis is en die zei van nou, ik ben altijd op zee. Ik stel mijn huis beschikbaar voor de verloting. En als jullie het schip kunnen verloten en dan hebben wij, de Willem Barenswerf, die houdt daar een paar ton aan over. Zij houdt daar ook een leuk bedrag aan over. Dus het is een win-win situatie. Maar als het heel kent, dan moet die loterij wel toch in verzeld. Ja, als de loterij niet doorgaat, dan houdt het allemaal op. En dan hebben de mensen die een lot gekocht hebben, die hebben de mogelijkheid om te zeggen van ik wil mijn geld terug. Maar heel veel mensen hebben gelukkig gezegd van ik hoef mijn geld niet terug, we mogen het houden. En op die manier hebben wij sowieso al een behoorlijk bedrag van in ieder geval minstens 30.000 binnen. Dus die winst hebben we sowieso al. We hadden natuurlijk het voorbeeld van die voetbalclub op het beeld. Daar ging het in eerste instantie wat stroef, ja. Maar uiteindelijk was het een succes. Nou ja, en dat hopen wij dus ook dat in die laatste weken, zeker rondom alle publiciteit van de tewaterlating van 27 oktober, dat moet een gigantisch festijn worden met heel veel belangrijke mensen, heel veel, niet alleen maar provinciale, maar ook landelijke publiciteit. En we hopen dat dat toch, heel veel mensen toch nog weer op het idee hebben van nou, ik moet ook maar even een kansje wagen en een lot kopen in de loterij van de Willem Barens. Hier wel eens skip de wetter, dan is het skip clear, maar dat is in ieder geval is dat net zo. Hè? Nee. Was dat maar waar? Nee, kijk, het schip is dan klaar. Hij drijft, maar hij moet natuurlijk nog verder afgebouwd worden. Binnenbetimmering moet nog. Maar het belangrijkste, de towage moet erop. De masten liggen hier wel, maar die zijn nog vierkant van een half meter bij een meter. Dus die masten moeten nog geschaafd worden. Alle touwwerken, katrollen, maar ook de zeilen moeten nog genaaid worden. Het zeildoek is intussen in Engeland gekocht. We krijgen medewerking van wat mensen van de Batavia-werf die hier onze mensen gaan leren hoe ze zeilen moeten naaien. We zijn zeker nog een jaar bezig voordat het schip het zee gaat uit kan. Richting Nova Zembla wellicht.